Goedenavond, zaterdag 12 november. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. De politie heeft nog geen idee wie de dader is van de steekpartij van vanmorgen vroeg in het centrum van Vlissingen. Bij het incident raakte een 27-jarige man uit Middelburg gewond. In de binnenstad van Vlissingen is cameratoezicht en die beelden worden nu onderzocht. Daarnaast is de politie nog op zoek naar getuigen van de steekpartij. Zie ginds komt de boot uit Spanje weer aan. In Terneuzen werden Sint en zijn vele pieten vanmiddag verwelkomd door duizenden mensen in de veerhaven. Onder het genot van een stralende herfstzon werd hij met veel enthousiasme onthaald. Kijk, Sint en Piet en zo snel. Zo snel, wat Mag ik die hebben? Mag ik hem bijhouden? Het is heerlijk Spaans weer. Maar wel heel veel kinderen, heel veel gezelligheid. En we gaan met z'n allen een groot Sinterklaasfeest van maken. En een groot feest werd het. Met dans. En natuurlijk heel veel pepernoten van de pieten. Sinterklaas gaf nog wel een advies voor vanavond. En ja, de gasprijzen stijgen. Dus we kunnen ook hard weer aan doen. Hè? Maar houd er wel rekening mee. Vannacht moet hij wel uit zijn, anders kunnen de pieten niet meer door de schoorsteen. Op de website van Omroep Zeeland vind je alle intochten van de komende weken in Zeeland. Willy Blankaart uit Kloosterzande heeft in zijn leven meer dan 600 modelvliegtuigen gebouwd, die allemaal in zijn woonkamer staan. Maar hij is op zoek naar een nieuwe eigenaar voor zijn collectie. Ik ben op zoek naar iemand omdat het jammer zou zijn dat het verloren gaat. En ja, ik ben nu 73, dus het loopt op een eind natuurlijk. Ik hoop nog een jaar of 10 te leven minstens, maar ja, je weet het niet. Dus dan is het leuk dat we daar eens terecht komen. Ik vind vliegtuigen het mooiste wat de mens eigenlijk gemaakt heeft. Want ja, een apparaat om door de lucht te vliegen, dat is nou toch wel heel mooi. Maar zelf vliegen begin ik niet aan, want daar vind ik niks aan. Ik ben ook bang dat ik naar beneden val. Kijken of die past. Dit is een model uit Polen. Nou, en die passen slecht. Als ik die een cijfer zou moeten geven, een 5, zou nog te veel zijn. Dat wordt hem. Blankaart hoopt dat museum Wings to Victory in Arnhemuiden zijn vliegtuigjes wil overnemen als hij er niet meer is. De eerste contacten zijn gelegd. Ieder kind heeft recht op een kinderfeestje. Ook kinderen van wie de ouders daar geen geld voor hebben. En daarom liggen er in de kledingbank in Middelburg sinds kort 8 grote koffers gevuld met feestbenodigdheden. De koffers hebben een thema, van prinsessen tot piraten en van ridders tot kabouters. Er zit eigenlijk alles in wat je nodig hebt voor een feestje. Ik zou zeggen, behalve de taart en het drankje. Voor de rest zit er een draaiboek in, dus waar ook spelletjes in opgenomen zijn. Dus je hoeft zelf eigenlijk niks te organiseren. Je huurt de kist en alles zit erin. Het huren van een koffer is voor gezinnen die bij de voedselbank en kledingbank zitten gratis. Voor andere gezinnen kost het €30. Het is altijd wel de bedoeling geweest bij mij om feestjes te organiseren voor kinderen die hun verjaardag niet kunnen vieren. Vanwege dat ze financieel niet in staat zijn daarvoor. Maar om toch wat binnen te halen, worden de themakisten ook verhuurd aan iedereen. Dus, ja. En met dat geld kunnen we dan weer de aanvulling doen. Zodat uiteindelijk ieder kind een kinderfeestje kan geven. Als je nadenkt, je kan je dat niet voorstellen, dat je als kind je verjaardag niet kan vieren. Dus dat raakt me gewoon en dan vind ik het leuk om dat toch te verwezenlijken. In de 4e divisie van het amateurvoetbal een directe strijd om de koppositie tussen Odin 59 in het geel tegen Kloetingen. En hier komt de thuisploeg Odin dus op voorsprong door een goal van Daniel Plasmeijer. Kloetingen kwam vorige week net tekort in een wedstrijd om de eerste periodetitel. Die pakte Odin, maar het kan vandaag al revanche nemen. Hier wordt Ruben de Jager gevloerd. Dan gaat de bal op 11 meter. De ideale kans om de stand weer gelijk te trekken. Kyle Doesburg, maar hij mist. Hij mocht vandaag in de basis starten omdat Roy Mulder, de aanvoerder, ontbreekt vanwege een blessure. Maar mist hij een goede kans op de 1-1. Nog net voor rust dan. Nog een vrije trap van Kloetingen. En daar is Jorik Mijnheimer dan toch met de gelijkmaker. 1-1.
Dan nog 1 keer vlak voor rust. Martin Campbell schiet. En Mitchell Braafhart kan die bal niet keren. En dan staat de ploeg uit Heemskerk weer op voorsprong. Dan gaan we naar de tweede helft. Hier een goede bal op Kyle Doesburg. Kyle Doesburg, 2-2. Miste een penalty in de eerste helft, maar maakt dat nu ruimschoots goed door voor de 2-2 te tekenen. En dan wil Kloetingen meer. Klaas van Hekken. Legt eens aan, Klaas van Hekken. Goeie goal. En dan is het 2-3. Klaas van Hekken schiet Kloetingen naar de koppositie in de 4e divisie. Odin Kloetingen 2-3. Er was in alle vroegte alleen wat grond- of slootmist, zoals hier in de buurt van Kolijnsplaat, maar sowieso was er steeds sluierbewolking. Dit is bij Gieten aan de Westerschelde. En het stond allemaal meteen goed voor een mooie en rustige novemberdag. Met windkracht 2 uit zuid tot zuidoost. Het was zacht genoeg voor de oude ambachten. Nu zal het snel kouder worden, want er is vannacht maar een heel zwakke oostenwind. De minimumtemperaturen zijn 4 tot 6 graden. En er is meer kans dat er mistbanken ontstaan. En er kan vannacht ook dichte mist gaan voorkomen. In de ochtend kan het dus mistig zijn, maar het wordt een vrij zonnige dag met soms een paar wolkenvelden. Het zal wat minder zonnig zijn dan vandaag. De maximumtemperatuur is 13 à 14 graden en de wind draait weer wat terug naar het zuidoosten. Maandag is het nog lang droog met zonnige perioden en 's avonds kans op een bui. Daarna is er een ander weerpatroon met meestal een zuidwestenwind. Dat betekent af en toe een buienstoring die gaat passeren en af en toe wat zon. En tot zover het nieuws van vandaag. Zometeen een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Een fijne avond.